van het jaar 2015 is worden Lunchhuis de Lauwer. Wauw! Oh, daar komt meer bij, Wow! Het podium is nog helemaal vol. Bist ook Gruts? Ja, zeker. Ik ben hartstikke trots. Wat onderscheidt Lunchhuis de Lauwersa? Het is vooral, denk ik, het plezier met mij wat doggen. En ik ga, naar mijn mening, oren ideeën dan volwassen ondernemers en een jonge geest probeer ik in de zaak te herlezen. Maar heel belangrijk is in de horeca is dat het werkt als een team. En dat ben wij en daar ben ik echt super trots op. Waar wordt de sporter van het jaar? Anouska Koster. Anouska. Nou ja, het is altijd lastig om zoiets te voorspellen, want er wist nooit waar de meesten van kiezen. Want kiezen is dat is een hele Friese sport, dus hetzelfde tegen meesten van nou ja, dat moet ik promoot worden. En, maar ik ben heel blij dat ik hier dit won hou, want het is een hele mooie erkenning en waardering en ja, dat is heel bijzonder. Nou, ik wil graag een UCI-wedstrijd winnen. Ik had dit hier inwon en ja, het is zo mooi was ik dat nog echt een grote wedstrijd kon winnen. De onderneming van het jaar is Probo. Heel hartelijk gefeliciteerd en breng de felicitaties over aan alle 120 mensen binnen het bedrijf. Geweldig. Sto ik hier naast twee heel grote gemeenschappen? Zeker weten, absoluut super trots. Wij werken met een heel groot team, meesten hartstikke hard om te groeien, om steeds meer mogelijk te maken. En wij leeuwen erin dat we dat hartstikke goed doen. Talent van het jaar 2015 van de RTV NOF van Albert Heijn, Gosse van der Beer. Dank u wel. Ja, dat is natuurlijk een hartstikke mooi blijk van erkenning. En ja, ik ben natuurlijk hartstikke blij dat ik mijn prestaties hier in de regio opvallen ben. Terwijl ja, Brotte en ik mijn grootste prestaties toch wel in het Boetelaan plak vinden. En net hier direct in de buurt. Maar het toch oppikt, dat is natuurlijk wel hartstikke mooi. Nou ja, ik zit natuurlijk nog midden in mijn seizoen, dus na volgend jaar ben ik op dit moment nog net naar Etienne. Ik had straks nog een heel belangrijke wedstrijd om de wereldbeker die er komen. Natuurlijk het nationaal kampioenschap en 31 januari is het wereldkampioenschap wat natuurlijk ik wel een doel begin te winnen. Ik zou zeggen, we gaan de spanning net lang of hier een gong en help ons met de winnen. De eerste prijs in de categorie ondernemer van het jaar 2015 is takend aan Rijer den Hartog. Hier is het verwacht? Nee, niet echt. Ik was al verbaasd dat ik genomineerd werd. En het meest bijzondere is, nou ja, daar word je het ook nog. Voor mij als ondernemer is het meer een eer van je werk en laten zien wat de mogelijkheden zijn voor hier in Friesland als boer en als ondernemer. En hoe wij met dieren en vee omgaan. Je probeert het goed te doen voor omgeving, mensen en milieu. En veel dat uit te stralen naar de omgeving en dat ook te ventileren. Is het een stimulans? Zeker, het is zeker een stimulans om hiermee door te gaan. Want je hebt dan toch het gevoel dat je op de goede weg bent. Geen ding gong. De sportploeg van dit jaar is SC Veenwouden. RC Veenwouden wint de sportploeg van het jaar 2015. Wauw. Ik wil een beteken medaille, de man van de wedstrijd die ik nog krijgt. Oh, van die is hè? De speler van het jaar, excuus, de speler van het jaar. Ja, dat zei je al, daar hadden we mee voortkomen. Dus dat wil je bekend maken. Ja, dit is het trappunt van het seizoen denk ik. Ik bedoel, het hele seizoen hebben we nou, net best voetballen, maar daarna competitie wie we zo sterk bezig en uiteindelijk promoveert. Nou, en dan dit als een mooi puntje pataat hebben we dit wel verdiend, denk ik. De doelstelling ben om erin te blijven. En we hopen een stabiele eerste klasse te worden. Dat mag weer een machine, dat mag blikken. Dus dit seizoen maar zo een maatje en dan zullen we dan weer verder.